Van de week weer de Frieske Boekenweek, dat heet Zwalk. En daar ben je een onderdeel van, sinds ik het dan goed? Nou, wij zijn er net een onderdeel van, maar morgen wordt de GWR presenteert, zeg maar de Frieskoersetting van Roald Dahl in GVR, BFG. En dat wordt inderdaad die in het raam van Zwalk op de laatste dag. Goed, boeken halen we graag naar voren, ook in dit programma. Alle afkortingen eigenlijk, maar het gaat om een heel beroemd boek, hè? Ja, mag het een beetje bijdraaien? Ja, nou, ik ben zo gezegdelijk als wat. Ja, ik pak hem er even bij, inderdaad, dank u wel. De GWR, ja, als het GWR is, dan denk je van, nou, wat is dat nou? Een grote vriendelijke reus. En dat ik dan zeg, de grote vriendelijke reus. Ik denk dat er dan een hele volkstam denken van, hé, dat hebben wij jet iets. Lezen of voorlezen krijgen van Heide Mem of Juf of Master of wat ik volle wat. Momenteel ik de film, de Steven Spielberg productie in bioscoop, ontzettend populair. Ik in het raam van het feit dat 100 die is dat een man ben is, Roald Dahl. En nou dus de Frieske, eindelijk de Frieske GWR, grote vriendelijke reus. Komt morgen uit, morgen de Cape. Ja. Dus, Roenam. Actueel, hier met die film te krijgen? Of won inderdaad met zijn 100ste, nou ik wil niet zeggen jeetje, maar zijn 100ste sterreis is maar? Nou nee, dat is eigenlijk heel mooi samen voor ons, is maar. Want ik heb een periode in contact al kregen met Onne Tjerk Popkema vanuit jouw Rijdergaat in Grijns. En die jouwen altijd hele bijzondere oerzettingen nu. Door ze net een heel volle, 2 in het jaar ongeveer. Slow publisher. En toen hebben wij het al hand over de oerzetting van de GWR, de GVR. En zei dat komt, daar ben ik mee begonnen. En toen werd heel zo van, nou ja, maar het eerste al je nog wel wat rondkrijgt, maar het al kennen al hier. En toen kreeg ik januari het Green 8, is maar om het echt te doen. En ja, toen voel alles bij elkaar. En de film, en 100 jaar Roald Dahl. En ja, wat wordt meer de Frieske versie. Als u jou ben je er blij mee. Dat er zoveel free publicity, moet maar zeggen, goed Fries te zeggen. Erbij komt er niet eens, hè? Jawel. Ja, we hebben eigenlijk wel een beetje wel dat er wat jaren komen, zo ik dat er voor de film uitwijzen zo, maar ja, dat kreeg ik al in het voorkoor in die kwarte tijd. Dus toen hebben we zo van ja, dan maar op zijn 100-jarige beddendag. En ja, dus dat is deze week weer dat net volgens mij. Ja. Ben dit enorme project, net vind je maar uit jou? Ja, dit is, ja, we hebben kist wel even ben nieuwe illustraties bij maken. Prachtig trouwens. Waar had hij maken? Hilde Groenestein had hij maken. Ja. Ziet er echt heel mooi uit. Mensen die de radio horen, gaan je hem sjoggen. Nou, of de herhaling snijden morgen even zien. Maar kan ik een beetje uitlezen? Ja, het ben natuurlijk tekenen, illustraties, maar hele parte popjes. Ja, wel mooi kleurgebroek. Ja, het is haast natuurlijk uit te lezen. Maar had ze helemaal de vrije hand gekregen? Dan wist toch ook weer op basis van wat er al in die boeken stier. Ja, ze met zelf wel het boek aanhouden, maar het zet verder de vrijhaan helemaal aan. En net als u is het nou de eerste illustrator boeten, de gebroekelijke illustrator voor Roald Dahl. Okay. Dus het bleek hiet hem ook. Ja, Quinte Bleek, ja. Mag daar dan een toestemming van vragen of mij dat samen? Ja, we hebben, nou ja, vooral in dit geval weer het nog wel wat hakken. Ja. Veel mailverkeer? Ja, er weer maar de rechterhouder en er is een stichting die dat dan beheert alle jaar. En dus we moeten, ja, het is moeilijk centen, maar de voorkanten, de lettertypes, dat moet ik alle keer precies volgens. Al hier in die stijl? Daar hebben we hebben een heel pak papier kregen met voorschriften. Wow. We hebben zo'n haar moesten, bepalingen, dingen die we nog afstemmen moeten van tevoren, taststemming vregen hier en daar. En het is weer een drama. Ja. Maar ja, des te mooi dat het er uiteindelijk wel was erbij luidt. Zwier bevalling, maar een mooi band. Ja. Matje, du hast de vertaling in. Hoe zwier weer? Nou, in eerste de oren die we best wel dreig. Want Roald Dahl die bezien het van taalgebruik wat wij net kennen. Hey, ik heb vanuit Engels net Fries dien en de GWR, de reus zelf, maar ik zijn collega-reuzen, die mensen dyslectisch aan de meter en ze praten zeg. Ja. Dus die broeken worden, die bestaan er net. En dan just dat in het Engels, en mijn Engels is echt wel goed, maar dan denk je, wat willen ze hiermee? En dan heb ik in eerste hand het Nederlands wel eens naast hand van welke keuze heeft zij dan maken, welke kant ben ze uitgegaan met denken. Maar ik denk op een gegeven moment, nee, lees dat ik maar aan de kant, want Fries klijdt natuurlijk volle dichter bij het Engels als bij het Nederlands. En ik volle dichter als dat het Nederlands bij het Engels leidt. Dus, en dan komt hij in een bepaalde sfeer. En dan op een gegeven moment hier ik dus inderdaad het gevoel van hey, ik wil wel aardig thuis in denkwijze van Roald Dahl. Ja, en dan roegelt dat eruit en dan komen er naaien woorden. En dan toch blijft de sfeer herkenbaar, de woorden blijven ook herkenbaar. Je weet wel wat de man bedoelt. En dat wie in eerste onderreek, maar ik ben uiteindelijk, denk ik, 8 weken ben ik er jongens met wanden geweest. Alle jongen en dan wie klaar. Nou wordt er op letters post discussie over hoe het eruit ziet en dat soort zaken. Maar ja, zij kunnen natuurlijk het Fries net controleren.
Nou, dat kennen ze bij Daal net, maar dat kennen we aan het Sjerk wel heel goed. En daar heb je proeflezers ook in, Western beter nee, het er zelf aan de jongen. Iedereen binnen de gaat het en natuurlijk zijn zegje wel hoe dingen. En maar dan moest het op een gegeven moment wel loslaten. Kerst het grotendeels kerst het controleren, maar dan moest eigenlijk het origineel lezen. Om echt de naaien hun plak die aan en te denken van ja, dit klopt het of gevoelsmatig klopt het dit net. Maar ja, dat moet ze binnen de gaten man. En bij Daal zijn familie maakt ze er maar vanuit. Een zwaar toch? Precies. Ja, vind ik. Feestje dus. Ja. Waar, wanneer, hoe laat? Ja, morgen om 11:00 in Mantrum in het Dwarpshoes. En dat 11:00 is de inrin en om 4:00 beginnen we. En dan gaan we op de Dreamspeurtocht. En dus voor Ben en voor Woeksten. Of voor jongeren en minder jongeren is maar. Ja, maar dat is wel leuk, hè? De meeste boekpresentaties is toch vaak voor wat oudere mensen. Nou, het is echt voor de band, hè? Ja, het is echt voor de band. Er komt een een mooi verhaal voordragen. En het is op de band afstemd. Morgen. Nog even niet een keer weer. En dan hoe laat? Morgen 11:00 inrin, Mantrum, Dwarpshoes. Maar je nog even hoe het verhaal zelf, even kwart, waar gaat het toe? Het gaat over een lied famke, Sophie. Sophie is een weesfamke, zit in een weeshuis. Sjucht op een nacht een zwarte gestalte in Trollestreten. Dat is de GWR, dat weet zij dan nog net. Die plukt haar uit bed, neemt haar mee naar Reuzeloon. En famke kan er één ding denken, ik wil opfretten. Dat in het zo, dat is toevallig krijgt die ene reus die het geen bij aan leest. Die had haar meenaam. En dan ben er nog 8 andere reuzen en die doen oors niks als wolmensen opfretten. En toevallig kunnen je weer dream vangen en dream mengen en together maakt ze zij de ultieme dream om met hulp van de koningin van Engeland die reuzen te vangen. Prachtig verhaal. Ja, en Roald Dahl spreekt voor hemzelf natuurlijk. De vertaling. Morgen, officieel is hij te verkrijgen. Mooi bannerfeest, mooi beetje in Mantrum. Net stenen maar erheen, zitten wij dan. Ja, krijg. Komt er nog meer van dit soort mooie publicaties in kwart? Nou, we hebben al mooie publicaties aan. Dus we zijn al even in de ruststand. We hebben van de week kreeg je een oorboek van u. De oerzetnis Geert Tichelaar het Albert Pasma-prijs won. Het is Erik of Liedjes. Lekker even zien, want Geert Kierwerk als roodreiziger. Totdat hij verliefd was, toen gingen we naar huis. Maar we gaan volgend tijdje. Erik of het Lieds Insectenboek. Ja, klassieker natuurlijk van Godfried Bomans. Ja, dus uitverkocht en we werken aan een tweede druk. Mensen kunnen zich daarvoor inschrijven op erikdregaat.nl. Dus als er meer dan 150 inschrijvers zijn, dan gaat het terug, denk ik. En wij krijgen een stripboek maken. Een soort van nou, deze is van Volker. Ja, ik mag er maar eens even wat trollen lezen. Ja. Maar het ziet er machtig mooi uit. Het ziet er machtig mooi uit, zei ik. In Verootreis, en dat in 80 dagen. Het beroemde verhaal, ek in het Fries, maar dan mooi met tekening. Ja, voor de mensen die er nou even een beeld bij Volker liet ik even wat zien. Ja. Nou jongen, dat is best wel zoet voor mij. Ja, ik vermaak je me wel. Ik ga even lekker boeten zitten. Maar je bedoelt, met sidekick. Ja. Jongens, succes. Morgen in Mantrum dus. Had je al een vertaling op tegen of net? Ik heb Wollingen op tegen, maar ik wil het er eerst met een man door hebben. Maar eigenlijk zoek ik heel graag de wereld van Sophie. Dan wel eens een Noors boek. En dat weer voor mij als band een geweldig boek. Daar is ook een film van komen. En Sophie is wel en die zoek ik heel graag in het Fries koers zetten willen.